Das ist Hof-Einte nach hier in Bolivia. Wir sind hier in der Airport. Groot weer de airport hier nog zeer vol, maar nu is het al meest ladig. We zullen nu zeer wat losvliegen. Naar richting naar Belize. Hier is mijn familie. Daar zijn de kinderen, zijn zeer meiden. Hier lopen we aan beetje. Hier, dat is Heidi. Dat weet het. En mijn schwiegermama. En daar hingen Albert en Anna. Så vi flyger nu alla naar Belize en vi flyger ans plus Zaya. Part van onze groep is soldaat. Die wat zingen, die doen al even. Die zijn al een paar jaar voorop gevorderd en Zaya practicen en Zaya schijne zingtijden doen. Nächste week vliegen we naar Pastorarno. En Pastorarno is voor mij al jarenlang een bekende pastor. We schaffen met hem top. Vielleicht kann einige von Ihnen noch nicht. Er ist von Brasil. Arno Pauls is zijn naam. Hij kon ook Duits. En hij wordt ook daar in Belize zijn met ons top. Denk dat zo is. Nächste denk dat zo is. Maar deze komende denk dat zo is. Zijn we in Shipyard. Dat is mijn eerste mal dat ik in Shipyard zijn. Wie vrij ons in Shipyard te zijn. En toen werden we een zingoven gaan en vertalen. Beden en zeugnissen einfach met je top zijn. Ik hou lang aan mijn Shipyard wilt. Feit je wie du weer hier champagne krijgt. Say hi. Feit je wie in Belize weer dan gaan we niet tijd naar Shipyard te voeren, maar dan komen veel van jullie van Shipyard daar naar van of live, waar is toen een Spanish lookout waar we vieren. En nu dit jaar kunnen we dat aanplannen naar Shipyard te voeren. En ik wens me jullie alle te zijn, denk ik, zo overstaan. En dan van donderdag tot zondag. Donderdag tot zondag. Jeder zo over hebben we dan de ovenverzameling. Zingen en Heidi wat zijn, ik wat zijn, Albert en Anna, mijn schwiegermama, Arno, Pauls, onze kinderen. En dan de zingers van Bolivia, de zingergroep. Zo we vrij ons al zijn. Zie met de luid. We hebben veel gebed. We zijn ook veel kamp hier was, dat het alles möglich wird. Het is niet zo leicht geweest, dus bij hier te komen is, zo wil ik maar zeggen. Komen veel zaken, veel steinen uit Fashion speelt zich zo. Maar nu zijn we bij de airport en wie veel vrede, wie veel dat God ons bij hier gebracht heeft. En ja, wanneer je beden wil, dan kan je van zijn kinderen beden. Ik weet niet of met kinderen hier reis zijn. Klar, internat lustig vielleicht sind. Die sind dann vielleicht ein bisschen mehr und so. Aber Gott ist mit uns. Wir sind auch gestern dort in der Stadt, wo ihr alle seine Hand, das ist Charlie Kirk, angebracht wird. Wir haben viel gecheckt, wir sehr dicht bei mir hat, wenn er für die Wahrheit anstehen hat. Einer wird vielleicht nicht in jeder Thema rennen, wenn wir übereingestimmt haben. Aber was mir immer so wichtig von ihm wäre, ist interessant, dass er nicht Angst vor der Wahrheit zu sein. Und ich glaube, wir sollen alle von dort lernen. Hier sind auch Menschen, die mich heim sagen. Ich würde so die auch versuchen, immer warm live zu merken. Jemand mitzunehmen in diese Zeit. Ich habe das auch lange nicht mehr so getan. Aber mir hat das scheint. Und wie frei uns erfrischt du dich noch Belize? Wasser. Ja. Wat je die feitje in Belize? Was sehr schön. Ja. Wat weer die besonders wichtig? Die Menschen. Okay, ja, die Menschen wären uns wichtig. Ja, dan vielleicht dann die Menschen durch und wie wir alle kommen. Und ich glaube, was ein wunderbares gesehen, die Zeit kommt, wenn je abends kennen. Heute kommen Menschen von Mexiko, von wieder rauf zu ihnen in Mexiko. Wenn je kommt kennen kommt, wie will je naar Brasil even een hug geven, waar we je zei, wel met je te bidden. En je kan het zien, wensen. Er waren verschillende, das hier hielt onze kleine dochter. Dat is een beetje meid. Maar den jong, den man, wij channeleren Albert heette. Hij had een baby gekregen. Hij heeft een zeer, zeer sterke Zeugnis, een zeer diepe Zeugnis. En hij wordt dat idee nog vertalen. Weet nog niet krijgt vandaag, maar hij wordt het vertalen. En dat wirst je bestimmt niet missen, want dat is zeer, zeer diep. Zo, hier we gaan los naar een jet. Zo, ik wil nu abheren. En ik moet hier nog wat Tasche nemen.
So, got the saying. Ciao, ciao. Mi leibigund.